Hallo mensen, welkom terug in Beam NG Drive. Misschien kunnen jullie dit wel horen. Ik ben blij, want vandaag in elk geval, vandaag met de dag dat ik opneem, dus niet de dag dat jullie het zien, is er een nieuwe update van Beam NG uitgekomen. Wat weer allemaal leuke dingen meebrengt. Er is een nieuwe auto, er zijn nieuwe scenario's, er is een nieuwe map. En vandaag gaan we lekker over die nieuwe auto, wat het nou is. Dus ik ga gewoon lekker in free roam. En laat ik ook de nieuwe map nemen. Tenminste, er was toch een nieuwe map? Oké, blijkbaar is er geen nieuwe map. Sorry daarvoor. Blijkbaar is dat alleen een scenario wat ik zag. Oké, we zijn dus nu op de Hirochi circuit. En 1, omdat het een circuit is. En 2, omdat de nieuwe auto een Hirochi auto is. En dat is de Hirochi SBR4. Ik moet zeggen, nu ik hem hier nu zie, lijkt het best wel op een Porsche. Maar goed, we gaan even kijken wat de snelste zal zijn. Dit is een twin turbo. All-wheel drive. Dit is een rear-wheel drive turbo. Twin turbo stage 1. Stage 1. Dit is stage 2. All-wheel drive. Twin turbo. Ik weet niet wat het verschil is. In elk geval de wielen. Maar ik vind deze wielen cooler. En dan heb ik die blauwe kleur, want die vind ik wel mooi. Dus we gaan hiermee rijden. Het is een manual. Als het goed is. Nee, shit. Het is geen manual. Oh ja, het is geen manual. Het is een manual. Het is alleen een beetje vervelend. Oh nee, ik heb sowieso geen kaartje en stuur stop daarmee. Hij is snel. Dat merk ik nu al. Hij stuurt vrij licht. Geef ik even goed gas. En dit launch filmpje van deze auto, dus waarin ze hem een beetje laten zien, zag ik hem ook driften. Dus dat kan hij blijkbaar ook. Dat ga ik nog niet doen. Want ik kan dat niet. Maar ik ga nu eerst gewoon even lekker over het circuit rijden en oh fuck. Fuck. Dat vond de auto niet zo leuk. Dit is een mooie auto. Was zo'n mooie auto. He. Nu is hij een beetje kapot. Ik restart even, want ik drukte. Ik was vergeten wat de knop was. Te respawnen. Oh, en mijn. Meteen ga ik al veel te hard. Dan laat ik het even rustig aanvullen. En ik weet dat dit als een smoes eruit gaat komen. Maar er zit een beetje delay tussen dat ik in het echte leven mijn stuur draai. En dat het in het spel gebeurt. In elk geval dat ik het in het spel zie gebeuren. Niet de muur geraakt. Maar ja, het gaat nu best redelijk. Dit met één hand. Hier ben ik nog nooit geweest. Welke kant gaat hij op? Links. Ik wil dat bocht. Oh, veel te laat. Begonnen met sturen.
En ik drukte de koppeling in alsof het een rem was. Ik bedoel, ik drukte de koppeling in met de gedachte, oh, nu rem ik af. Oh, hier waren de pits. Die had ik ook kunnen gebruiken. En het was niet de bedoeling om de muur te raken. Oh, het ziet er ook gewoon niet uit. En ik zit nu daar de knop te zoeken die mijn auto restart. Dat was hem. Ik ga het nu even vanuit deze camerapositie proberen. Oh shit. Oh! Dat was ik helemaal vergeten te vertellen. Bij het afremmen moet er zeg maar een spoiler omhoog. Zoals de P1, de McLaren P1 dat heeft. Maar goed. Wat ik nu eigenlijk wil proberen is een burn-out. Even gewoon om te kijken of deze auto dat kan. Niet echt. Of was dit een all-wheel drive? Oké, volgens mij, dat besef ik me net, dit was een all-wheel drive versie. Rear-wheel drive. En wat is het verschil tussen deze twee? Oh, dat dit een handgeschakelde auto is. En op dit moment bukt de game even. En niet zo'n klein beetje ook. Ik blijkbaar gaat hij het niet doen. ja, ik wou toch eigenlijk naar de andere map gaan. Namelijk de testmap. Dan kan ik hier ook net zo goed mijn burn-out gaan doen. Maar ik wil ook even naar de testmap om te kijken hoe goed deze auto kapot kan. En ik vrees dat hij dat heel goed kan. Dus ik neem weer deze auto. Ik zet hem in deze automaat. Het was niet op die manier te doen. Alsnog niet een bepaald goede burn-out. Nu wel meteen een test voor de vering. En een val. Het doet gewoon pijn om naar te kijken. Sorry voor de mensen thuis die een Porsche mooi vindt. Want zoals ik zei, ik vind het toch wel op een Porsche lijken. Oh god. Ah, nee. Dit kan nog. Oh. Er zit een soort van dood punt in. Oh, hoe zou dat dode punt dan komen? Misschien dat mijn rechter voorwiel scheef staat. Maar goed. Ik ga nu even serieus iets proberen. En dat is deze koker hier. Ik ga het in first person doen. De eerste versnelling. Misschien is een all-wheel drive versie hier beter voor, maar fuck it. Klasje 2.
Dus 3. Hoogte halen. Oh, ik vloog. Ik vloog. Ik zit nu vast in de grond. Dat was eng. Oh, nee, ik zit niet vast in de grond. Mijn hoofd is eraf door een blok. Maar ja, ik vloog dus. Ja. Nu hoeft er nog maar één ding gedaan te worden. En dat is recht tegen de muur aanrijden. En ik zorg even dat ik erachter kom. Wat daar ook alweer de instellingen voor de slow motion waren. Maar daar kom ik niet helemaal achter. Dus we gaan het zonder slow motion doen. Maar we gaan wel recht tegen de muur in rijden. Die is kapot. Nee, ik gebruik niet mijn Xbox controller voor terug te schakelen. Ik bedoel de slow motion. Ik weet niet meer hoe ik de slow motion moet regelen. Dat moet ik even opnieuw instellen. Maar goed, hé mensen. Ik bedank jullie allemaal heel erg voor het kijken. Ik ga blind rijden ook. Oh, dat zijn hobbels. Zoals ik al zei, ik bedank jullie heel erg voor het kijken. En ik ben op dit moment dood. Dus ja. Ciao.